Ja, oké.
Even zoeken, maar het lukt wel. Maar kun jij zelf niet die bestanden in je computer krijgen? Nou, dan moet ik er een dure kabel bij kopen. En het is waarschijnlijk goedkoper als een fotograaf er tegenover zet. En dat ding heb ik ook gemeen, die is van Thailand. Dus, Oké. ik had het eens even proberen. Je bent hier nou toch? Ja, nee, maar...